Santum Verde lajša bolečino in oteklino pri vnetju v ustni votlini in žrelu. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Onitek zdravilni lak za zdravljenje zmernih do blagih glivičnih okužb nohtov. Brez piljenja, brez odstranjevanja laka. Onitek. Resne težave imajo lahko tudi enostavno rešitev. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom.
Posities, die dat hier doen.
Dan doen ze dat er helemaal vrij. Kijk, je hebt twee ogen, één kijkt rechts, één kijkt links. Goed, hey, jongens, Rechts spelen. Ja, opletten. Beter opletten. Ik heb een beetje. Nee, meisjes. Kom maar, laat erop, hè. Kom maar. Kijk eens, kijk zoveel ruimte is. Kom jongens, kom maar jongens, weg.
Tantum verde lajša bolečino in oteklino pri vnetju v ustni votlini in žrelu. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Onitek zdravilni lak za zdravljenje zmernih do blagih glivičnih okužb nohtov. Brez piljenja, brez odstranjevanja laka. Onitek. Resne težave imajo lahko tudi enostavno rešitev. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom. Well,
Goed niet verstand. Maak. Positie, zet alles. Stap naar rechter. Stap naar rechter. Als je vast kan. Nee, handen pakken. Handen pakken. Hé, ga toe. Ga toe. Kijk je bal hier. Je weet dat ze de bal willen. Nee. Pakken. Handen. Kom maar, Louis. Nu eens een keer die elleboog naar buiten, jongen. Dat is gewoon komen, geloof mij. Rebound, elleboog naar buiten. Vastlijn, lef. Maar Tim. Tim staat, pakken. Kom on, Tim. Goeie, handje geven. Geef eens een handje brand. Dat de werk zit. Niet met z'n Tim. Frans zakken. Goed. Zie dat je van een bal ziet. Passen. Pakken. Hey! Los. Geef je in. Hoe is het, sir? Maak het simpel. Richter, Matthias! Richter! Lukken! Kom maar, jongen! Stop! Mannen, waar is de defense? Hoe is het Tim aan het kijken? Tussen, hè? Door. Ja, trekken. Goed aan. Iedereen wisselen.
wissel maar. Ik kom allemaal nieuwe man af, mannen. Goed, handen mooi. Klein mooi. Goed spelen. Oh, dit is nog meer. Maar die gooi je hem uit. Wij gooien hem weer blij dat je moet wisselen. Andere kant, hè. Kom, Adias, kom. Kom, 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 kom. Wij gooien in, 3 maar weg. Gooi maar in. Gooi maar brengt de bal op. Pavlitatski. Oké,
Denk maar aan alle posities creëren, hè? Weet dat je wat, dat is het weg. Bij die bal! Hallo! Hallo! Bij die bal! Ga naar mannen! Die wordt de stil, jongens, wat bij. Drukken. Makkelijke passen nu, hè? Geen aanval, mannen. 30 seconden, speelt de bal even rond. Zet je lekker bij, hè? Ja, zet jullie nog bij. Goeie mannen, zie als je een bal gaat doen. Twee shots. Kom aan, Doramen. Dat is een shotje.
That's 20 minutes. Okay?
Ja, beter. Beter? Ja, Beter. ik ga erop steunen. Ik ga nog mee. Helemaal niet. Dat is moeilijk. We gaan nog erop. Ik denk dat het goed is dat we proberen. Ja, ja. Het is er. Je zit ook aan het kijken. Iemand links naast je, als je links je bal op slaat. En wij ook nog eens. Kriegsen moet in. Hebben we naar wissel gekeken? 4 en 5 zijn gewisseld. Hey, spring alsjeblieft. Louis, dat doe. Laat je kijken, dat zit goed. Louis. Je 10. Handen. Hands. Sven, jij gaat adviseren, hè? Matthias, Louis, jij op je eigen man.
Opbouw, gooi in. Posities. Alle denken aan de training. Los. Op, ga maar terug. Drukken. Pak je bal, pak je bal, passen. Vaak, passen. Kom aan, licht Kom aan, en, goeie defense. En weg, trekken, kom aan, ons bal. Hey man, dat kan nu. Os, open. Os. Mannen, 10 avond over het westen, foutje, 3 shots. Kom aan mannen, laat het niet liggen nu hè, we waren goed bezig. Wat is er wel jongen? Ja, dat is 10 hè. Handen. Is er? Hey, Lucas! Moet hem losslaan. Jullie zijn er aan het. Open! Voilà, ze. Goed in. Hey Sander!
Dat is leuk, dat is een van. En dan zit je ook in de buurt. Vlieg maar één keer aan het doen en pak het. Hup, los! Wat je nou doen? Terug, lopen! Lopen! En laat je dan in de achterste bal. Ja. Ja, sommige wedstrijden weer, maar dit is dan de vorige keer. Ja. Vorige keer aan in Beuren. Het was niet gevonden. En Aline was een studiotraining en Aline is ziek. Oh, ja, dat is ook niet. Ja, dat kan ook. Is die toch allemaal? Go, go, go! Die meeting